Zo, we hebben weer een stookavondje. We hebben vandaag 2 kartonnen visco. Er zit compleet vol met viscolontjes. Zie je allemaal van die kleine bundeltjes? Ja, het zal een paar duizend meter zijn wat hier de lucht in gaat. Dan kun je zien wat er gaat gebeuren bij jou thuis als jij visco hebt opgeslagen. Die zijn van vroeger. Dus in de tijd geweest dat ze shells verkochten. Deze erbij. Want ja, aan het snellond moet natuurlijk ook groenlont vastgemaakt worden. Nou, je ziet heel fijne doosjes allemaal. Het gaat een ontzettende vuurbal geven, verwachten we. Dus, Zo, dan gaat daar allemaal de fik in. Eén grote vuurbal gaat het worden. Grote vuurbal, jongen! Jongen, je hoort het. Dus als je thuis visco opslaat, jongen, dat is echt dat branden als de ziekte. En dit is dus echt een paar kilometer visco. Ja, dat wordt dus echt factor 10 hoor. Dat is ongeveer een kilometer of 5 of 6 visco. Kijk, dus, dat gaat flink fikken, jongen. Doe dit niet thuis trouwens, want het is echt lijpe shit. Zoals je ziet, dat fikt echt heftig hoor. Dus pas goed op wat je allemaal thuis neerlegt van visco en al die andere dingen, want het is levensgevaarlijk.